Bij de Lidl kun je regelmatig de meest belachelijke en geniale aanbiedingen vinden, zoals deze vette C-scooter of 7-persoons opblaasjacuzzi. De budgetsupermarkt weet nu echter alsnog te verrassen, namelijk met een extreem foute kledinglijn. Zo fout dat hij zelfs wel weer vet is. De Lidl komt namelijk met een fancollectie die voor een hardcore Lidl-fan natuurlijk niet mag ontbreken in zijn garderobe en waarmee je op iedere zomerfestival keihard de show zou stelen. Mocht er weer zomerfestivals zijn natuurlijk. En tot die tijd moet je het maar doen met de jaloerse blikken van je vrienden en familie in je eigen achtertuin. De collectie, die op 2 juli zal uitkomen, wordt op Instagram alvast gepresenteerd door Sean, de nieuwe mascotte van Lidl. Die laat zien dat deze collectie onder meer uit hippe slippers, een basic maar stylish t-shirt en een aantal Hawaii shirts bestaan, die eigenlijk wel altijd in de mode blijven.